Het heeft maar een hartje gescheeld of de heer Jermaine Lichon was er gestapt uit de ABOP. Vanaf 2013 heeft hij zich aangesloten bij de politieke partij van voorzitter Ronnie Brunswijk. En hij staat erom bekend dat hij met heel veel fanfare, dat hij met heel veel flair politiek bedrijft binnen de ABOP. Mensen die dat allemaal van dichtbij hebben gezien, ziet hem altijd dansen, ziet hem altijd mensen oproepen. En het heeft er maar een hartje gescheeld of hij heeft de partij de rug toegekeerd. En dat komt door een andere prominente ABOP'er. Maar de voorzitter van de ABOP heeft met hem gesproken. En de heer Lichon die geeft eraan dat hij dit vraaggesprek toch wel doet om andere ABOP'ers erop te wijzen dat wanneer er zaken zijn die er spelen en dat mensen op het punt staan om de partij de rug toe te keren, dat ze dan toch wel contact opnemen met de voorzitter van de ABOP, de heer Brunswijk. Want vaak genoeg is hij niet op de hoogte van heel veel zaken. We voeren nu naar dit vraaggesprek. Wat is uw functie binnen de ABOP? Ik ben in de ABOP als resortcoördinator Kwarasang. Dat is het district Wanica. En tevens ben ik jongerenadviseur binnen de partij ABOP. En u stond bijna op het punt uw rug te keren voor de partij waar u al jaren uw krachten aan hebt gegeven. Wat was de reden daartoe? Ik ben vanaf 2013 lid van de politieke partij ABOP. En ik kan u zeggen, ik heb altijd goed gewerkt met de partij. Maar u weet, naarmate u begint te groeien binnen de organisatie, dan gaat u zeker tegenwerkingen gekregen binnen uw eigen organisatie. Maar desalniettemin moet dat soms geen reden zijn om op te geven. En dat was laatst ook het geval. Maar intussen heeft de partijleider, voordat u naar hier bent gekomen, heeft de partijleider Ronnie Brunswijk mij persoonlijk gebeld. En de plooien zijn intussen ook glad gestreken. Maar u vroeg me een vraag wat de aanleiding was daartoe. Is dat ik, als ik het zo moet zeggen, dat ik door een lid van de partij, ja, eigenlijk weggejaagd werd. En dat is gewoon een lid van de partij. Maar ik zeg altijd, als de partijvoorzitter en grotendeels zeker 95% van de partij achter u staat, dan denk ik niet dat u reden hebt om toch uit de partij te stappen. Dus ik heb toch toen gekozen om mijn brief, die nu hier in mijn hand staat, niet meer af te geven. Of om het goed beter te zeggen, dat ik toch nog lid blijf van de politieke partij ABOP. En wat had u hierin verwoord, in dit schrijven? Ik had verwoord dat zeker een ondervoorzitter van een politieke partij niet zo dient om te gaan met een lid van een partij. Al zou het een kleine lid van de politieke partij zijn, u dient niet zo om te gaan met een lid. En ik verwacht alsnog van de partij dat deze meneer op het matje wordt geroepen. Omdat de partij ABOP op zich groeiende is. Ja? En als je zulke figuren binnen de organisatie macht geeft binnen de organisatie, dan kan het een schade zijn voor de politieke partij. En ik vraag zeker vanuit deze positie dat deze lid op het matje wordt geroepen en dat wat hij denkt dat hij is, dat hij dat aan een kant moet laten. Want zoveel macht heeft hij ook niet binnen de organisatie. Want als hij zoveel macht had, dan zouden zoveel honderden mensen me niet bellen van Lichon, u bent de man, blijft u in de partij. U kent uw kwaliteiten, u kent uw toegevoegde waarde binnen de organisatie. En kort voordat u bent gekomen heeft de partijvoorzitter mij gebeld van meneer Lichon, ik sta achter u als partijleider. Ja? En dan, het is bewezen dat ik die strijd heb gewonnen. Ja. Is er een bepaalde aanleiding geweest, heer Jermaine, dat de bewuste persoon u wilde wegjagen uit de partij Wansamsa? Dat wat ik heb aangehaald toch. Naarmate u groeit binnen een organisatie, dan
zijn er zeker mensen binnen de organisatie die op uw positie zouden willen zijn. Ja? Want misschien heeft hij iets dat ik niet heb, maar wat ik heb is ten voordeel van het land, is ten voordeel van het Surinaams volk. De achterban van de politieke partij ABOP staat 100% achter mij. Maar hij met zijn zogenaamd, misschien, ik weet niet als hij geld heeft, maar hij krijgt het gevoel alsof hij geld heeft. Niemand staat achter hem. En ik zeg het met alle overtuigingen, dat niemand van de partij achter hem staat. Ja? En dat geeft me een goed gevoel om door te gaan binnen de politieke partij ABOP. En wat ik ook wil zeggen, is de mensen die gedemotiveerd geraakt waren, dat ze toch nog in de partij blijven. Want als ik blijf, dan wil ik ze toch de garantie geven dat het de goede kant op gaat. Maar wat zijn zijn letterlijke woorden geweest van dat lid, van meneer Jermaine? Ga uit de partij. Hoe heeft hij dat verwoord? Het is te moeilijk om dit voor de camera te zeggen, want ik ben niet zo opgevoed. Ik weet niet hoe hij opgevoed is. Maar is hij gewoon naar u toegelopen? Nee, Of heeft middels een voice. En die voice is in mijn telefoon. Hij heeft het middels een voice gedaan. En nadat hij het heeft gedaan, heeft hij mij geblokkeerd. Ook al had hij mij niet geblokkeerd, zou ik niet een app of een bericht terugsturen. Omdat ik weet waarvoor ik ga. Ik ga voor een beter Suriname en een betere ABOP. Ja? En daarom zeg ik, die man zijn niveau is niet mijn niveau. Maar was het niet beter wanneer de voorzitter jullie bij elkaar hadden gebracht en dan een gesprek had gevoerd? Dus dat verwacht ik wel. Ik verwacht het alsnog. Dat hij zijn verontschuldigingen aanbiedt. En dat hij zeker ook belooft dat hij dit nooit meer zal doen. Omdat het de partij kan schaden. Ja? En dat is wat ik zeg, de partij is nu groeiende. Onvoorstelbaar hoeveel mensen zich aansluiten binnen de politieke partij ABOP. En als je dit soort figuren de gelegenheid geeft om dit soort dingen door te blijven doen, dan kan het de partij schaden. En ik denk dat de partijvoorzitter en zeker grotendeels van de partij niet achter dit besluit van deze man staan. En dat ze willen dat de politieke partij in 2020 aan de macht komt. En zeker dat we de goede dingen doen voor het Surinaamse volk. Maar zeker niet met de slechte figuren. Dus de slechte figuren zouden we tenminste moeten wissen. Dus wanneer we berichten lezen als NDP heeft een succesvolle massameeting gehad op Latour en 60 ABOP'ers zijn overgestapt naar de NDP, dan zegt u gelooft dat niet. Niet dat ik het niet geloof. En dat moet ons juist gaan motiveren om harder te werken. Want ik kan u ook één ding zeggen. Er zijn ook mannen van andere partijen die komen naar de ABOP, maar wij voeren een ander soortig politiek. Want wanneer uw partij groeit, toch? Dat wil zeggen, zijn geen poppetjes die zich aansluiten binnen de partij, zijn mensen. En als we vorige verkiezing 5 zetels hadden, hadden we niet eens zoveel mensen. En nu komen er meer mensen, dat wil zeggen de partij groeit. We zeggen niet dat die 60 mensen die weg zijn gegaan, dat het de partij niet gaat schaden. Maar we vragen ze bij deze alsnog om goed na te denken. Ga je niet aansluiten binnen een politieke partij omdat je een pakket kan vinden. Of nu zijn ze bezig met bevorderingen op de ministeries. Dus dat je mij bij deze man aan de je bent bijvoorbeeld in schaal 5, dan ben je in schaal 8. Is dat weet je? Dan ben je bij deze man. En u wilt geen geld. Begrijpt u dat? Dus dan gaat de man, terwijl ze die mensen al lang moesten bevorderen, maar de man horen een politieke stunt. Omdat ze niet anders kunnen bieden. Dus dat mij brengt des maar ai, omdat des maar sartaki, if de man bij des man aan bevorderen, no de commit verkiezing, dan ik ga kopen maar om ja. En als maar geen tante en omu, om 500 uit op ching, op bevorderingsmoney zakje. Dan alle des maar dat je jump tak ai, dan moet stemmen partij dat die. Maar dat is een strategie van de NDP. Dat no de mij bevorderen want dus maar, de mij koop des maar om, de mij koop bepaald des maar om naar een pakket, de mij koop des maar om naar dat rakarta. Maar ik zeg dat is geen ontwikkeling. Wij als ABOP we hebben een andere visie. En daarom zou het me, ik had mijn brief geschreven, maar mijn hart was aan het bloeden. Omdat ik sabi denk je voor een politieke partij ABOP. En zeker ook voor een partijvoorzitter. En daarom zeg ik het vanuit deze plaats. Laten de partijtoppers kijken.
Suma wan yep chara partij dis go vooruit. En suma wan schata partij. Dat mi botaki wins asma dat bo wan gwe. Is een stem te min, maar liever wan gwe dan 20.000 kong. Maar zegt u dat er toch wel toppers zijn in de partij of personen zijn in de partij die dingen doen buiten het medeweten van de voorzitter, zoals in uw geval nu, door dat lid? Dus dat zeg ik toch. Kijk hoe die man die voice van me heeft gestuurd. De partijvoorzitter wist het niet toch? En dat je liep een partij omdat een lidelijk je schreef, zijn een voice kon geven. Op dat moment was ik gedemotiveerd geraakt. Maar op het moment, dat zeg ik toch kort voordat u hier bent gekomen, heeft de partijvoorzitter me gebeld. En hij zegt, meneer Lucian, ik sta achter u. De partijtoppers, ik wil geen namen noemen, al de partijtop staat achter mij. Ze hebben u allemaal gebeld. Allemaal, stuk voor stuk. Als u wilt, kan ik u apps wijzen en u sking ook grow. Dus dan zei mij tegen me. De man tegen me dat je kwaliteit vergelijken met een man dat hij nog een big verschil. Misschien heb je niet zoveel geld als wat hij heeft. Maar wat je hebt, heeft hij niet. En wat je hebt, kan Suriname vooruitbrengen. Maar wat hij heeft, kan niemand niet eens een ei vooruitbrengen. Dus dat wilde ik zeggen. En van groeit ja, van partij in Kwarassang? Is onvoorstelbaar. Ik kan u zeggen, we zijn niet aan de macht. Maar ik was laatst in Sunny Point. En ik had nog een feest mee bij Abidape. Ik was met ongeveer 50 lidmaatschap formulieren. En ze waren niet genoeg. Ik moest in mijn tas gaan om meer te gaan zoeken. Ik vind het waren 13 stuks daarbij. Die waren ook niet genoeg. Ik moest weer gaan in mijn kofferbak. En daar had ik nog een stuk of 8, 9. Een registratie waar ik dacht dat ik 8 mensen zou registreren. Heb ik in totaal 73 mensen kunnen registreren binnen een 20 minuten, 30 minuten. Dat wil zeggen, de partij is aan het groeien. Ja. En dan zo'n man, zo'n figuur, nog kan demotiveren me. Zoveel mensen zouden me kwalijk nemen. Bepaalde mensen namen me al kwalijk. Dat ik om deze man de partij zou verlaten. En nu begrijp ik waarom die mensen vinden dat ik de partij alsnog, dan nog moet blijven ondersteunen. En ik zeg het bij deze, ik ben ABOPer, ik blijf ABOPer. Er waren heel wat politieke partijen die, ik weet niet van waar ze met mijn nummer kwamen. Ze begonnen al te bellen van, we lusten u, we willen u. Dus dat wat die man zegt in zijn app, klopt helemaal niet met wat de gemeenschap zegt. Ja? Dus als je waardeloos bent, kijk, dit is mijn huis. Kijk, ik heb daar een pick-up, een 2-ton pick-up. Ik heb 2 auto's. Die man zegt, ik heb niets. Ja toch? Eigenlijk nog een tak over de zand. Maar toch, maar een dak boven mijn hoofd. Maar tak niet eens, mijn erg moro aan todo. Ja toch? Maar aan todo, no maar tijd zo aan want also dis bigitum sigi aan todo. Zeker in mijn hoor winst 20 miljoen todo in also disi. Dus ik zeg het, ik ga niet kijken naar die man. Ik wil niet eens zijn naam noemen. Je moet goed kijken naar mij, ik noem niet eens zijn naam. Omdat hij is niet mijn type. Ja? Die man heeft een bepaalde gelegenheid gehad, maar hij heeft geen gebruik gemaakt van de gelegenheid die ABOP hem heeft gegeven. Hij heeft misbruik ervan gemaakt en nu is hij politiek dood. Ik zeg het bij deze, die man is nu politiek dood en ABOP gaat groeien. Al dan nog deze man uit de partij stapt, ABOP gaat groeien. Gelooft u me?